Mijn naam is dokter Zgoritsos en ik ben een van de borstspecialisten bij de Boerhavenkliniek in Amsterdam. Veel vrouwen hebben tegenwoordig borstimplantaten. En na een verloop van tijd zal een aantal van deze vrouwen overwegen om de implantaten te vervangen. Hier kunnen een aantal redenen voor zijn. Meestal is het zo dat het lichaam verandert in de loop van de tijd en met het lichaam samen de borsten. En dat de prothese niet meer bij uw lichaam en uw borsten passen. Daarnaast zien we een groeiende aantal vrouwen die de borstimplantaten definitief wil laten verwijderen. Daar kunnen verschillende redenen voor zijn. Het kan zijn dat uw lichaam veranderd is, dat uw gewicht is veranderd en dat de implantaten die u heeft niet meer passen bij uw borsten of bij de rest van uw lichaam. Als u een prothesewissel overweegt, is het belangrijk dat u weet welke opties er zijn. Allereerst kunnen we de oude protheses vervangen door de nieuwe implantaten. In sommige gevallen kunnen we deze ingreep aanvullen met bijvoorbeeld een borstlift. Indien u wenst de implantaten helemaal te laten verwijderen, dan kunnen we het ontbrekende volume aanvullen met bijvoorbeeld uw lichaams eigen vet. Tot slot hebben we de optie om de implantaten definitief te verwijderen en er niets voor in de plaats te zetten. Deze optie is vooral interessant voor de vrouwen die al rond de menopauze zitten, omdat ze dan vaak wat meer borstweefsel hebben dan ze denken. Dan is het liften van het resterende borstweefsel na het verwijderen van de implantaten een uitstekende optie. Om u zo goed mogelijk voor te lichten over de mogelijkheden die bij u passen, kunt u een afspraak maken bij een van de borstspecialisten van de Boerhavenkliniek.